in het pand van Partij-Dumper, een winkel voor huishoudelijke artikelen in de Wilhelminastraat in Venray, woedt in felle brand. Ja, vanmiddag kwam de melding binnen dat er brand was bij de Partij-Dumper. 2 mensen die waren in het pand, die hebben de brand ontdekt en zijn snel naar buiten gegaan en hebben de hulpdiensten ingeschakeld. Toen de brandweer aanwezig kwam was er een hevige rookontwikkeling. Dat bemoeilijkte de brandweer om het pand in te gaan. Vandaar dat ze ingezet hebben van buitenaf om de brand te blussen. Het publiek wordt op afstand gehouden zeker? Ja, dat klopt. Er wordt op afstand gehouden. Zoals je ziet is er een hevige rookontwikkeling. En ja, dat is ook nooit goed om daar bij in de buurt te staan. Ja, is er iets bekend over de oorzaak van de brand? Het was in het magazijn ontstaan, hoor ik net. Die informatie is mij niet bekend. Over de oorzaak, dat is mij verder ook niet bekend. En met hoeveel voertuigen van de brandweer zijn er uitgerukt? Weet je? Ik weet dat er heel veel uitgerukt is uit de omgeving, maar het precieze aantal kan ik niet geven.